Niets beter dan een frisse duik bij dit zalig lenteweer. Het buitenzwembad van de Dommelslag in Overpelt is dan ook vandaag voor het eerst geopend. Ja, het is genieten, hè. Genieten, jawel. Bent hier met de kinderen? Ja, met de twee oudsten in het buitenbad en de kleinste zit in het binnenbad, in het peuterbad. Leuk, want dan kun je nog eens lekker zwemmen, hè. De kindjes zijn wel binnen, want het is nog een klein beetje te koud voor de kleine kindjes. Maar ik kom hier wel genieten van het zonnetje nog hier buiten. Ja. Dus papa past op de kindjes binnen en mama even genieten van het zonnetje buiten. Ja, inderdaad, ja. Een beetje de benen laten bruinen. Ja. Zwemmen is voor sommigen misschien nog wat te vroeg, maar voor een gezellig terrasje, zoals hier op het Kolonel Dussardplein in Hasselt, of een leuke picknick, is dit wel het ideale weer. Wij geven een traject voor kinderen en wij hebben hier een lokaal gehuurd. En tijdens de middag hadden we gezien dat het lekker warm was, dachten we gaan toch maar picknicken buiten. Gezellig de boterhammen opeten, de kinderen vinden dat ook leuk. Ze kunnen dan een keer rondcrossen en hier buiten een keer een spelletje spelen in plaats van binnen. Hè. Dienen ze voor op de grill vandaag? Ja, barbecue. Als het lekkerste is op de barbecue. Hè? En natuurlijk mag ook het vlees voor de barbecue vandaag niet ontbreken. Gemarineerde steekjes, kiprochetten, spek, chipolatas. Ja, een eerste barbecue doen, hè. De eerste zon is er, dus ja. Ik heb een hele lekkere codalo gekocht voor op de barbecue. De barbecue vanavond met familie, vrienden? Met de kinderen, ja. Dus we hebben dan 4 pubers aan tafel zitten, die kunnen wel wat verzetten. Hè. Dus ik heb wel een paar kilo mogen kopen, ja. Heel wat Limburgse slagers bieden dan ook hun barbecue-assortiment aan. Vooral de grote stukken vlees, zoals de codalos, zijn erg in trek. Een beetje terug naar het vroegere, naar het basis. Een steak, een lekker goed gebakken steak, grof peper, grof zeezout erop en klaar is Kees, zou ik zeggen. En het eerste lenteoffensief, dat voelt Dirk ook aan zijn omzet. Als ik het puur op het vlees bekijk, dan is dat toch, zal op dit moment toch wel een 20%, 25% meer zijn. Het is duidelijk, de eerste lenteprik heeft zijn effect duidelijk niet gemist.